Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Nederlandse kabinet en de regering van Curaçao hebben bijna een akkoord bereikt over een derde pakket aan coronasteun. Dat maakte de Nederlandse staatssecretaris Raymond Knops en minister-president Eugène Ruggenaat vandaag bekend in Den Haag. Naar verwachting tekenen beide landen volgende week het definitieve akkoord. Staatssecretaris Knops noemt het in ieder geval al een mijlpaal in de onderhandelingen. Die zijn de langere tijd bezig en verlopen moeizaam. Knops komt dit weekend naar Curaçao om daar te praten over de laatste details en naar alle waarschijnlijkheid een akkoord te ondertekenen voor het orgaan Hervorming en Ontwikkeling Curaçao. Volgens minister-president Ruggenaat is Venezuela zoals familie. We zijn broeders. Dat zegt hij in reactie op de verklaringen van president Nicolás Maduro. Die heeft gezegd dat Venezuela weer de banden wil aanhalen met Aruba, Bonaire en Curaçao. Ruggenaat is het daarmee eens. Hij wil ook gaan praten met Venezuela, maar benadrukt dat Curaçao nooit de grenzen heeft gesloten voor Venezuela. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Gisteren werd bekend dat in totaal 9 ongedocumenteerde Venezolanen besmet zijn met het coronavirus. De 9 maken onderdeel uit van een groep die op 15 oktober werd aangehouden. Het ging toen om 26 mensen die in een bootje zaten. Ze zijn al die tijd in quarantaine gehouden en naar nu blijkt waren er 9 Venezolanen al besmet toen ze op het bootje stapten. Nog meer nieuws over de ongedocumenteerden op het eiland. De Extra meldt vandaag dat er momenteel 70 personen in de barakken bij de SDKK zitten. Het is nog niet duidelijk wanneer ze het land uit kunnen worden gezet. Onlangs werden verschillende ongedocumenteerden per vliegtuig naar Venezuela gebracht, maar het is nog niet gelukt een nieuwe chartervlucht naar Venezuela te organiseren. Het gaat deze keer ook allemaal om personen uit Venezuela volgens de krant. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Curaçaose overheid wil verschillende havens op Curaçao gaan ontwikkelen om op die manier aantrekkelijk te worden voor jachten die naar Curaçao komen. Het gaat onder meer om de haven bij Zaquito en Santa Marta. Dat heeft minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina gezegd. Hij vindt dat Curaçao meer werk moet maken van het creëren van economische ontwikkeling en legt daarbij de nadruk op export. In de zoektocht naar een nieuwe exploitant voor de raffinaderij is een nieuwe stap gezet. Refineria di Curaçao heeft bekendgemaakt dat er een shortlist is samengesteld van bedrijven die interesse hebben om exploitant te worden van de raffinaderij. Zij krijgen nu tot 27 november de tijd om een zogenaamd binding proposal in te dienen. Op basis daarvan wordt er een preferred bidder gekozen, een partij waarmee exclusief zal worden gesproken over de overname van de raffinaderij.
Een restaurant aan de Rooseveltweg is gisteren gesloten vanwege onhygiënische omstandigheden. Zo werden er kippen gehouden in de keuken en die hokken waarin de kippen zaten waren erg smerig, zo schrijft de krant. Er was verder sprake van veel verschillende insecten in de keuken en een onhoudbare stank. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.